Welkom allemaal bij de donderdag en de ene laatste dag alweer van de Groene Peper en de laatste dag van de webinars en echte inhoudelijke sessies. Super fijn dat iedereen erbij is en ook voor de mensen die later terugkijken. Dit is inderdaad een online editie van de Groene Peper. We hebben namelijk vroeger in een ver verleden dit ook wel fysiek mogen doen, maar helaas is dat niet meer. Of in ieder geval vorig jaar niet en dit jaar dus ook weer niet. Maar we hebben het dus weer online georganiseerd, eigenlijk met een heel mooi programma en webinars die voor iedereen toegankelijk zijn. En dat doen we met dit team en dat is dus vanuit de organisaties die je daaronder ziet. Ik ben zelf Nikki Trip, voorzitter van Studenten voor Morgen. En mijn organisatie draagt dus ook bij aan de Groene Peper. En wat misschien nog goed is om te zeggen, is dat de Groene Peper het thema heeft Groener Reset dit jaar. Dus we kijken heel erg naar wat is er afgelopen jaar gebeurd, wat is er goed gegaan, wat is er minder goed gegaan wat betreft duurzaamheid en onderwijs. En wat kunnen we extra hard wel groen doen als het volgend academisch jaar weer begint. Om echt die groene reset te bewerkstelligen. Dus dat is het thema. En daar sluit deze sessie denk ik ook heel mooi op aan. Misschien nog naar de volgende slide. Dan nog even twee mededelingen. De webinar wordt dus opgenomen. Dat hebben jullie als het goed is gehoord hier binnenkwam. Maar dat is zodat mensen dit kunnen terugkijken later. Want deze inhoud mag niet verloren gaan. En als er vragen zijn of problemen, meld het dan in de chat. En dan daar ben ik. Ik modereer de chat. Dus dan kan ik het of doorgeven aan de sprekers of proberen je te helpen als iets niet lukt. En dan denk ik dat ik nu het woord overgeef aan Siemke. Oh, ik hoor je niet, Simke. Nee. Oh, nu wel, denk ik. Oh nee, dat was Camille. Nog niet. Anders kan ik het ook even overnemen hoor, Simke, als het niet lukt. Ja, nee, ik hoor je helemaal niet meer, Simke. Ja, misschien Camille, als jij alvast kunt beginnen met de introductie, dan hopen we dat Siemke er straks met geluid invalt. Want net deed Siemke er geluid het wel nog. Ja, helemaal goed. Nee, geen probleem. Nou, welkom allemaal. Welkom bij dit webinar. Mijn naam is Camille Beren, ik ben werkzaam bij Amber. En samen met Siemke ga ik jullie vandaag iets vertellen over duurzame mobiliteit na corona. We hebben het eigenlijk in twee delen opgedeeld. Allereerst ga ik jullie meenemen in een aantal mobiliteitstrends en de mobiliteit, hoe die eigenlijk zeg maar nationaal er op dit moment uitziet en wat de trends daarin zijn. En daarna zal Siemke jullie ook meenemen vanuit haar rol ook bij Explain. Hoe de internationale mobiliteit eruit ziet. Dan ga ik gewoon meteen door met mijn deel, als Simke het nog niet gelukt is om hem aan de praat te krijgen. Nou, zoals ik aangaf, ik ben werkzaam bij Amber. Amber is een deelmobiliteitsaanbieder uit Eindhoven. En wij bieden eigenlijk gegarandeerde mobiliteit aan zowel consumenten als medewerkers van grootzakelijke klanten of MKB'ers of ZZP'ers. Eigenlijk een groot scala aan partijen. Nou, een stukje historie ook over Amber. Even kijken, dat is een slide te ver. Nou, Amber is in 2016 opgericht door een aantal jongens van de TU Eindhoven, die eigenlijk de mobiliteitsindustrie wilden gaan verduurzamen. Ze hebben daar een concept neergezet, het concept Amber. In 2017 zijn wij gestart bij onze eerste grootzakelijke klant, ABN AMRO, met 5 auto's op 1 locatie. Dat was een enorm succes. In 2018 zijn we flink gaan opschalen van 5 naar 145 auto's. Hebben we ABN AMRO uitgerold voor meerdere locaties. Zijn er een aantal andere grote klanten bijgekomen. In 2019 zijn we opgeschaald naar 180 auto's. Dus qua auto's niet heel erg gegroeid, maar qua klanten wel heel erg gegroeid. Dus we hebben toen met name een efficiëntieslag gemaakt. Nou, vorig jaar stond natuurlijk in het teken van corona, helaas. Dus zijn we minder hard kunnen groeien dan dat we hadden willen doen. Maar de consumentenmarkt heeft toen wel een flinke vaart genomen, om het zo maar te zeggen. En hebben wij ook onze eerste service areas geopend. Kom ik zo nog even op terug wat dat precies is. Nou, dit jaar zal in het teken staan, zeker natuurlijk de uitrol na corona. Want veel partijen die denken nu na over mobiliteit. Dus deelauto's zijn relevanter dan ooit. Dit jaar zal in het teken staan van om nog meer steden uit te rollen. En om ook natuurlijk het aantal auto's ook flink te gaan opschalen. Nou, als je kijkt naar een aantal ontwikkelingen in mobiliteit op dit moment, dan zijn er eigenlijk 4 belangrijke ontwikkelingen te identificeren. Nou, allereerst natuurlijk van bezit naar gebruik. Ten tweede ook het verduurzamen van de mobiliteit en ook de elektrificatie daarvan.
Ten derde ook een groeiende behoefte aan flexibiliteit en mobiliteit. Dus flexibiliteit zie je ook steeds meer terugkomen. En tot slot natuurlijk ook een stukje kostenbesparing. Maar als we even gaan inzoomen op het allereerste puntje, dus van bezit naar gebruik, dan zijn jullie natuurlijk allemaal bekend aan platforms zoals Spotify, zoals Uber, zoals Airbnb, die eigenlijk allemaal ervoor zorgen dat je geen eigen of muziek of auto of appartement hoeft te bezitten, maar dat je gewoon kunt betalen voor wat je gebruikt. Nou, daarnaast zie je ook een groeiende populariteit, zeker de afgelopen jaren in Nederland, aan private lease. Dus we kennen natuurlijk van oudsher al de zakelijke leaseauto, maar ook private lease is tegenwoordig een stuk populairder geworden. Je kunt tegenwoordig kun je zelfs ook een koelkast of een wasmachine leasen bij Coolblue. Maar auto's die staan 95% van de tijd stil en nemen echt ontzettend veel openbare ruimte in beslag. En als jij een willekeurige voorbijganger op straat zou vertellen dat jij duizenden euro's geïnvesteerd hebt in een machine die eigenlijk maar 5% van de tijd gebruikt en die ontzettend snel ook nog afschrijft, dan zouden ze je eigenlijk allemaal voor gek verklaren. Maar toch hebben wij de afgelopen jaren en zijn mensen nog steeds bereid om dat te doen met hun eigen auto. Dus dat is eigenlijk heel erg gek. Nou, je ziet tegenwoordig ook dat de parkeerkosten en ook de mogelijkheden om parkeren, die reizen gewoon de pan uit, zeg maar in de grote steden met name. En ook het wordt steeds oninteressanter dus daardoor om ook een eigen auto in die grote stad te hebben. Dus je ziet ook met name dat ook onder de jongere doelgroep dat ze eigenlijk helemaal geen eigen auto meer willen hebben. Maar dat ze steeds meer investeren en ook inzetten op betalen voor gebruik en de deelindustrie. Nou, het zal natuurlijk voor zich spreken als wij als Amber, als deelmobiliteitsaanbieder, je volledig achterstaan. Bij ons betaal je alleen maar voor wat je gebruikt. Geen vaste abonnementskosten. Als je een maand niet gebruikt, dan betaal je ook niet. Dus daarin voorzien we eigenlijk voordelig in deze trend. Nou, als je kijkt naar de volgende trend, het verduurzamen van mobiliteit en elektrificatie daarvan. Dan zie je eigenlijk de afgelopen jaren dat mobiliteit steeds duurzamer wordt. En we zullen ook wel moeten. Maar niet alleen elektrische auto's, maar ook de brandstofauto's, die stoten tegenwoordig ook steeds een stuk minder uit. Die worden echt een heel stuk zuiniger dan dat ze ooit geweest zijn. En ze zullen wel moeten, want ook steden die nemen tegenwoordig heel erg veel maatregelen. Zoals bijvoorbeeld in Amsterdam. In 2030 is het alleen nog maar mogelijk om met emissieloze auto's Amsterdam in te komen. En in Barcelona zijn zelfs hele wijken autovrij gemaakt. En in Singapore hebben ze zelfs periodes gehad dat ze een volledige stop hebben gezet op het aantal nieuwe voertuigen dat de stad in mag. Maar als je alleen maar de vloot, zeg maar, die we nu gebruiken, als je die immer gaat elektrificeren, dan los je eigenlijk maar een heel erg klein deel van het probleem op. En om dat een beetje beter uit te leggen, moet je eigenlijk kijken naar de volledige keten van de auto. De grondstoffen waar de auto uit bestaat, die moeten geproduceerd worden. Vervolgens moeten de losse auto-onderdelen moeten geproduceerd worden. De auto die moet nog gemaakt worden. Vervolgens moet de auto getransporteerd worden naar dealers. Dat gebeurt vaak op grote zeeschepen die op vervuilende stookolie zich voorbewegen. Daarna moet ook nog natuurlijk de elektriciteit en de brandstof moet geproduceerd worden. Uiteindelijk ga je de auto natuurlijk ook gebruiken, waarbij je hem moet tanken of moet opladen. En tot slot moet de auto natuurlijk ook afgedankt worden. Dan moet hij weer verwerkt worden en gerecycled worden. Maar als je dus de hele vloot gaat elektrificeren, dan los je eigenlijk maar een klein deel van het probleem op. En dat zijn eigenlijk alleen maar die twee oranje puntjes. Dus de productie van de elektriciteit, omdat je die natuurlijk duurzaam kunt opwekken. En het gebruik van een elektrische auto, omdat een elektrische auto geen schadelijke stoffen of CO2 uitstoot. Maar alle andere stappen, die allemaal ook gewoon heel veel energie kosten en heel veel waarbij ook schadelijke stoffen bij vrijkomen, die moet je nog steeds allemaal door. Ook als je dus de hele vloot elektrificeert. Dus de oplossing is eigenlijk om ervoor te zorgen dat je gewoon een heel stuk minder auto's nodig hebt. En pas dan ga je echt grote stappen maken in het verduurzamen van mobiliteit. Nou, wij als deelautoaanbieder, als Amber zijnde, is het niet zo dat wij een vast aantal auto's op een vaste locatie neerzetten. Maar dat we eigenlijk een flexibele vloot hebben die we inzetten op basis van vraag en aanbod op verschillende locaties. Nou, op die manier kunnen wij dus een stuk efficiënter omgaan met onze auto's. Dan hebben wij dus een relatief kleine vloot nodig, waarmee we toch een hele grote groep gebruikers kunnen voorzien van elektrische mobiliteit. Dus wij als Amber zijn ook een stuk duurzamer dan andere deelauto-aanbieders of dan andere poolauto's, omdat we eigenlijk onderaan de streep gewoon een stuk minder auto's nodig hebben. Als we kijken naar het volgende puntje, dan zie je dat er zowel voor corona als ook waarschijnlijk straks na corona een groeiende behoefte is aan flexibiliteit en mobiliteit.
Dat heeft eigenlijk een aantal oorzaken. Allereerst krijgen de reizigers ook steeds meer mobiliteitskeuzes. Vroeger was de keuze of OV of een eigen auto. Tegenwoordig heb je verschillende deelautoaanbieders. Je kunt kiezen voor een deelfiets of een deelscooter. En ook daarin zijn gewoon verschillende aanbieders mogelijk. En zeker in de grotere steden. Maar daarnaast heeft corona en het thuiswerken natuurlijk ook gezorgd voor een flinke verandering. Meer dan 1 miljoen leaseauto's die hebben het afgelopen jaar stilgestaan en hebben natuurlijk ontzettend veel geld gekost. Een leaseauto is natuurlijk absoluut niet flexibel. Nou, samen met die toename aan mobiliteitskeuzes is ook de opkomst van Mobility as a Service afgelopen jaar opgekomen. De overheid heeft een aantal aanbestedingen in de markt gezet. Ze zijn eigenlijk gestart met een aantal pilots in verschillende steden om echt Mobility as a Service een vlucht te laten nemen. Mobility as a Service betekent eigenlijk niks meer dan gewoon het via één platform kunnen ontsluiten van meerdere vormen van vervoer. Waarin de reiziger dus echt centraal staat. Dus de reiziger die wordt het zo makkelijk mogelijk gemaakt om bijvoorbeeld van A naar B te reizen met verschillende modaliteiten of verschillende tijdstippen. Nou, die behoefte om die flexibiliteit die blijft natuurlijk groeien. Maar vrijheid, en daarmee bedoel ik eigenlijk dus de garantie op mobiliteit, die blijft het echt wel het allerbelangrijkste. Dus wat wij als Amber ook hebben gezien is dat de nummer één reden waarom mensen nog steeds hun eigen auto bezitten, is omdat ze kunnen willen gaan en staan waar ze willen en wanneer ze willen. Dus zonder dat je die mensen ook echt die vrijheid kunt garanderen, of eigenlijk kunt garanderen dat ze altijd mobiliteit hebben als ze dat willen, zul je nooit grote stappen kunnen maken. Nou, wat we als Amber gedaan hebben, is dat we eigenlijk vanaf verschillende locaties in Nederland onze dienstverlening aanbieden. Dat doen we vanaf hubs en dat doen we vanaf service areas. Een hub is eigenlijk niks meer dan gewoon een parkeerplaats met een aantal laadpalen waar een bordje bij hangt dat de parkeerplaatsen gereserveerd zijn voor Amber. Op dit moment hebben we ruim 100 van deze locaties in Nederland. En vanaf deze locaties bieden wij dus de garantie op mobiliteit. Dus dat betekent dat als een gebruiker een auto nodig heeft of als hij ergens naartoe wil, dat hij bij ons een reservering kan maken en dat wij garanderen dat er een auto staat. En dat doen we altijd onafhankelijk van de locatie of onafhankelijk van het aantal gelijktijdige reserveringen. Dus de gebruiker hoeft maar 3 uur van tevoren te reserveren en wij zorgen dat er een auto staat. Dat betekent dus ook dat wij onze auto's dus regelmatig ook moeten verplaatsen tussen verschillende locaties. Maar daardoor hebben wij dus wel een stuk minder auto's nodig om iedereen te kunnen voorzien van mobiliteit. Nou, die hubs die openen wij op verschillende locaties. Dat kan in samenwerking met de gemeente zijn, in de binnenstad bijvoorbeeld. Maar we werken ook heel veel samen met bedrijventerreinen of met parkeergarages. Maar ook veel bij grote klanten op kantoor. Dus op het moment dat er gewoon voldoende mobiliteitsbehoefte is, kun je ook gewoon zo'n andere hub bij jou op kantoor openen. Nou, het mooie, en ook, wat dus ook zorgt voor de flexibiliteit van dit hubnetwerk, is ook dat je dus de auto kan ophalen op een hub. En de auto ook kan achterlaten op een andere hub. Dus de aankomst- en vertreklocatie hoeft niet dezelfde locatie te zijn. En dat kan ook gewoon zonder extra kosten. Dus je kunt bijvoorbeeld als je een afspraak hebt aan het einde van de middag, kun je met een deelauto kun je naar je afspraak in Amsterdam bijvoorbeeld. En als je ziet dat er op het einde van de dag file staat, dan kun je gewoon met de trein terugkomen. Dus daarom ben je eigenlijk heel erg flexibel waar je de auto ophaalt. Ander voordeel is ook dat we dat een medewerker van een bedrijf bijvoorbeeld niet altijd eerst naar kantoor hoeft te reizen om daar een auto op te halen, maar dat hij gewoon een auto kan ophalen bij de dichtstbijzijnde locatie van hem in de buurt. Maar vorig jaar zijn we ook gestart met service areas. Dat zijn eigenlijk grote stedelijke gebieden waarin wij onze dienstverlening aanbieden. Dus in een grote stad, bijvoorbeeld zoals Eindhoven, zijn we afgestapt van het hubnetwerk en hoeft de gebruiker niet eerst naar een hub toe, maar brengen wij de auto gewoon bij de gebruiker voor de deur. Dus binnen zo'n groot stedelijk gebied kun je gewoon aangeven op welke locatie je een auto wil hebben. En wij zorgen binnen 3 uur ervoor dat de auto daar komt te staan en naar jou wordt toegewezen. Bijkomend voordeel is ook dat alle Ambers dus ook een parkeervergunning hebben voor al deze steden. Dus de Ambers kunnen ook overal in deze steden gratis parkeren. En je kunt de auto dus ook overal achterlaten. Dus je hoeft niet weer terug naar een hub. Op dit moment hebben wij in Den Bosch, Tilburg en Utrecht zo'n servicegebied. Over 2 weken starten we ook in Rotterdam. En dit jaar hopen we Den Haag en Utrecht en Amsterdam ook nog toe te voegen. Nou, ik gaf net al aan dat Mobility as a Service ook flink in opkomst is. Daardoor zullen wij dus ook moeten gaan samenwerken met andere partijen. Nou, wij zijn heel erg goed in deelauto's, maar zijn bijvoorbeeld niet zo goed in fietsen. Dus wat wij ook gedaan hebben, is dat wij eigenlijk gezorgd hebben dat ons platform ook kan koppelen
met alle mobiliteitsplatforms die er nu eigenlijk in Nederland zijn. Dus denk aan een Shuttle of Mobility Mix of Reisbalans, Mobiliteitsfabriek. Al dat soort platformen hebben wij koppelingen mee opgezet. Dus dat betekent dat je bijvoorbeeld als een bedrijf al gebruik maakt van de mobiliteitsdiensten van Shuttle, dan kan Amber daar gewoon aan gekoppeld worden, waardoor zeg maar de facturatie en het user management en de mutaties in gebruiksaccounts, dat het allemaal gewoon netjes via Shuttle verloopt en dat de gebruiker wel gewoon netjes van Amber gebruik kan maken. Maar naast mobiliteit werken wij natuurlijk ook samen met heel veel andere partners op het gebied van wonen, werken en parkeren, om er zo eigenlijk voor te zorgen om zoveel mogelijk gebruikers te kunnen bedienen op een zo efficiënte en gebruiksvriendelijke mogelijke manier. Nou, als je kijkt naar de laatste ontwikkeling in mobiliteit, dan kom je natuurlijk op kostenbesparing uit. Nou, ik gaf net al aan dat ruim 1 miljoen leaseauto's, waarvan 750.000 ongeveer, die hebben het afgelopen jaar stilgestaan, hebben ontzettend veel geld gekost. En op dit moment zie je gewoon dat 80% van de bedrijven in Nederland nog steeds werkt met een losse kilometervergoeding. Of declaraties voor OV-kaartjes of aparte declaraties voor een lunch of dat soort dingen. Maar wat ze vaak vergeten is dat elke declaratie ongeveer zo'n €35 aan overheidskosten met zich meebrengt. Het is dus een super inefficiënte manier en een vaak ook hele dure manier om kosten te vergoeden. Elke declaratie die moet natuurlijk bijgehouden worden door de medewerker, die moet ingediend worden. Vaak moet die nog door een leidinggevende gecontroleerd worden. Vervolgens moet die door de salarisadministratie uitbetaald worden. En bij kilometerdeclaraties is het ook zo dat alles boven de 19 cent wordt ook nog eens belast. Dus het is eigenlijk een hele inefficiënte en vrij dure manier ook om kosten te declareren. Maar ook eigen poolauto's is ook vaak geen kostenefficiënte oplossing, omdat de mobiliteitsbehoefte en ook zeker in de zakelijke markt, die is ontzettend wisselend over tijd. Dat je eigenlijk of, stel dat je 5 poolauto's op kantoor hebt staan, dat je of regelmatig te weinig poolauto's hebt, waardoor je dus eigenlijk alsnog kilometers moet gaan declareren. En als je niet regelmatig te weinig auto's hebt, dan heb je eigenlijk voor het grootste gedeelte te veel auto's staan. En die staan natuurlijk ook voor het grootste deel van de tijd stil. En die kosten ook geld. Nou, wij als Amber daarmee omgaan, is dat we dus eigenlijk een totaal oplossing bieden. Dus alles wat met automobiliteit te maken heeft, daar proberen wij de klant in te ontzorgen. Maar allereerst is dat natuurlijk alles wat te maken heeft met de auto. Dus denk aan onderhoud, schoonmaak, winterbandenwissel, dat soort dingen. Het bijvullen van ruitensproeivloeistof, het opladen van de auto. Daar zorgen wij allemaal voor. En daarnaast ook een stuk implementatie. Dus mocht je gebruik gaan maken van onze dienstverlening, zorgen we ook dat de dienstverlening netjes geïmplementeerd wordt. En dat ook alle mensen goed informatie krijgen die ze nodig hebben om goed gebruik te maken van die dienst. En ook een stukje network management. Veel van onze klanten die hebben ook verschillende locaties. Waar zij verschillende kantoorlocaties. En op al deze locaties zorgen wij er dan voor dat daar een hub gerealiseerd wordt. En dat we ook zorgen dat daar bijvoorbeeld laadpalen bij komen te staan. En dat we daar borden ophangen dat ze gereserveerd zijn voor Amber. En dat soort dingen. Nou, tot slot natuurlijk ook een stukje IT en data management. Alles werkt natuurlijk met een app. Dus er is ook geen fysieke sleuteluitwisseling meer nodig. De eindgebruiker gebruikt de applicatie van ons om een reservering te maken, maar ook om de auto te openen en te sluiten. En we hebben natuurlijk ontzettend veel data die wij genereren. En met die data kunnen wij ervoor zorgen dat we ook echt een goed beeld krijgen van het mobiliteitsgedrag van een bepaald bedrijf en van medewerkers, zodat we uiteindelijk eventueel onze dienstverlening daar ook op kunnen aanbieden. Als voorbeeld bijvoorbeeld, als we zien dat heel veel mensen vaak naar één bepaalde locatie rijden waar wij nog geen hub hebben, dan kunnen we daar bijvoorbeeld in overleg ook een hub gaan openen, om ook auto's op die locatie aan te bieden. Nou, dit concept dat werkt eigenlijk vrij goed. De afgelopen jaren hebben we zeker in de grootzakelijke markt een heel aantal grote klanten aangesloten. En we zijn ook succesvol in verschillende sectoren, dus bijvoorbeeld de high-tech sector als Philips of telecompartijen zoals KPN. Maar ook in de financiële sector, als je ziet links, de 3 grootste banken van Nederland zijn ook inmiddels een klant van Amber, maar ook de overheid. Denk aan de politie of waterschappen, gemeentes, provincies. Ook zij maken gewoon gebruik van onze dienstverlening. En last but not least natuurlijk de onderwijssector. Ook hiervoor natuurlijk heel erg relevant. Zowel mbo als hbo als universiteiten. Er zijn gewoon een aantal onderwijsinstellingen die al of grootschalig of wat kleinschaliger gebruik maken van ons. Misschien voor nu wel leuk om daar één voorbeeld uit te halen, één best practice, om even mee te nemen in hoe zo'n onderwijsinstelling daar nou mee omgegaan is. Dat is de Fontys. Nou, de situatie bij Fontys was als volgt.
Ze hadden een aantal medewerkers en die reisden voornamelijk zakelijk met eigen vervoer. Medewerkers van Fontys moesten regelmatig op stage bezoeken of bijvoorbeeld pendelen tussen verschillende Fontys locaties om onderwijs te geven. En alle kilometers die werden handmatig gedeclareerd. Dat was gewoon een vrij tijdrovend proces en daar wilden ze eigenlijk vanaf. Een aantal doelstellingen voor Fontys waren eigenlijk, of de voornaamste doelstelling was ook echt om die mobiliteit te verduurzamen. Maar daarnaast ook om die medewerkers dus een alternatief te kunnen bieden voor de eigen auto. Zodat ze ook bijvoorbeeld met de fiets naar het werk konden komen. Want je zag gewoon dat een heel groot deel van de medewerkers woonde wel op loopafstand of fietsafstand van kantoor. Maar omdat ze bijvoorbeeld ergens in de middag een stagebezoek hadden, kwamen ze toch met de auto naar kantoor, terwijl ze eigenlijk dat het liefst op de fiets hadden willen doen. Nou, dus een gehoopt effect was ook nog natuurlijk een hogere vitaliteit, doordat mensen wat minder vaak met de auto hoefden te komen. En natuurlijk een reductie van de CO2-uitstoot en ook een reductie van het aantal parkeerplaatsen. Nou, wat we daar gedaan hebben, is we zijn daar een pilot gestart met 330 medewerkers. Van tevoren hebben we heldere doelstellingen geformuleerd en ook periodiek zijn we ook gaan evalueren. Natuurlijk ook voor een groot deel op basis van die data. Nou, de pilot was zo'n succes dat er tijdens de pilot ook nog heel erg veel deelnemers bijgekomen zijn die ook graag gebruik willen maken van de dienstverlening. Nou, uiteindelijk als onderwijsinstelling zijn ze natuurlijk aanbestedingsplichtig. En uiteindelijk is er een Europese aanbesteding uitgeschreven en die is ook uiteindelijk gegund aan ons. Dus we kunnen nu de komende jaren kunnen wij bij Fontys ook vooruit. Nou, wat zijn nou de aandachtspunten die ik jullie graag wil meegeven? Nou, allereerst dat een pilot echt van belang is om te ontdekken of medewerkers zo'n nieuwe dienstverlening ook omarmen. Want je kunt van bovenaf wel iets beslissen, maar als de medewerkers het uiteindelijk niet willen gebruiken of niet weten hoe ze het moeten gebruiken, zal het nooit een succes worden. Maar ten tweede, je weet dus dan hoe de dienstverlening gedragen wordt door medewerkers. Maar wat ook erg belangrijk is dat jullie als organisatie zijnde ook een bepaald beeld hebben van wat je daarvan vindt. En als je pas dus echt weet wat je wil en wat er echt in de markt te halen is, pas dan kan je een juiste aanbesteding in de markt zetten. Want we zien, of ik zie helaas nog regelmatig aanbestedingen voorbij komen, dat partijen zeggen, we willen bijvoorbeeld 10 auto's hebben, of 10 poolauto's hebben, terwijl ze zichzelf eigenlijk beter de vraag kunnen stellen van, we willen eigenlijk gewoon mobiliteit hebben voor 500 medewerkers. En wij zorgen er dan wel voor dat we het aantal auto's inzetten dat daarvoor nodig is. Nou, tot slot nog een aantal key takeaways en tips vanuit mij. Nou, alle mobiliteitstrends die ik net heb toegelicht, die zullen worden versneld door corona. Ze waren er eigenlijk al een beetje, maar door corona zal het een stuk worden versneld. Maar daarnaast zal er ook natuurlijk een stuk minder gereisd worden. En dat is misschien maar goed ook, want als je kijkt, als je maar 8% minder verkeer op de weg hebt, dat leidt ongeveer tot zo'n 50% minder vertraging. Dus daarmee bespaar je echt een enorme hoeveelheid CO2-uitstoot. En ook een enorme hoeveelheid kosten als we allemaal maar een heel klein beetje meer zouden gaan thuiswerken. Nou, die behoefte om flexibiliteit, die blijft natuurlijk toenemen. Dus ik wil echt adviseren om echt afscheid te nemen van oplossingen die niet flexibel zijn, zoals bijvoorbeeld een leaseauto of een eigen poolauto. Maar omarm dus echt die mobiliteitsoplossingen zoals een mobiliteitsbudget of deelauto's. Nou, wees ook niet bang om te experimenteren. Start bijvoorbeeld een pilot op. En ben dan ook niet bang om bijvoorbeeld het mobiliteitsbeleid er ook tijdelijk op aan te passen. Bijvoorbeeld te noemen, stel dat je een pilot met ons zou gaan starten, zetten we op een bepaalde locatie, zetten we deelauto's neer. Maar als er bijvoorbeeld ook nog poolauto's staan, zou je die poolauto's gewoon bijvoorbeeld tijdelijk volledig stil kunnen zetten om mensen echt te dwingen om volledig over te gaan op zo'n nieuwe oplossing. Tot slot, dat was het. Een kort maar krachtig stukje over een aantal mobiliteitstrends die de afgelopen jaren zich hebben voorgedaan en die ook waarschijnlijk na corona nog steeds zullen blijven ontwikkelen. Nou, wil je nou meer informatie over Amr of ook bijvoorbeeld een pilot starten, kun je even naar onze website gaan of met mij contact opnemen. Ik zal contactgegevens zo meteen ook nog eventjes in de chat zetten. En dan mag nu het woord terug naar Nikki. En ben ik benieuwd of daar vragen zijn tot zover. Zeker, er waren best wel wat vragen. Misschien wat kortere vragen. Gaan er snel meer locaties in Noord-Nederland bij komen? Ja, goede vraag. Die komen er zeker bij. Dit jaar nog. We zijn op dit moment bezig met de Rabobank met een grote uitrol op 50 locaties. En dan zal ook het noorden van het land
bij komen. Dus over ongeveer 2 maanden verwachten we ook richting Friesland en Groningen te gaan. Supergoed. En iemand zegt, Carlijn zegt dat veel mensen huiverig zijn om een tweedehands elektrische auto te kopen in verband met levensduur van de accu. Wat zou jij daarin adviseren? Goeie vraag. Tweedehands elektrische auto's zijn wel een stuk goedkoper. Dus daar bespaar je jezelf echt enorm mee. Ik zou daar niet heel erg bang voor zijn. Het klopt inderdaad dat de actieradius en de levensduur gaat wat achteruit. Maar je moet echt wel wat jaartjes vooruit gaan om echt niks meer aan die auto te hebben. Dus over het algemeen gaat een elektrische auto gaat ook veel langer mee dan een benzineauto. Ook omdat er gewoon veel minder bewegende onderdelen in zitten. Dus er kan er veel minder aan kapot. Onderhoudskosten zijn een stuk lager. Dus ik zou zeker niet bang zijn om een tweedehands elektrische auto te kopen. Top. En dan misschien nog een andere vraag. Hoe verhoudt het gebruik van een amberauto zich tot regulier gebruik door eigenaren? Dus misschien dat 95% stilstaan van een gewone auto. Hoe gaat dat met jullie amberauto's? Worden die meer gebruikt dan die 5%? Ja, die worden zeker meer gebruikt. Nu zitten we ongeveer op zo'n 40 à 45% bezettingsgraad. En dat is dus gedurende 24 uur. En natuurlijk, 's nachts wordt er niet zoveel gereden. Dus de bezettingsgraad ligt echt een heel stuk hoger dan een gewone auto. Top. Nou, misschien kun je zelf nog even kijken of er nog wat andere vragen zijn die je even met een berichtje zou willen beantwoorden. Maar ik denk dat we dan door kunnen naar Siemke van Explain. Even kijken of als jij stopt met je scherm, want volgens mij gaat Siemke haar ding inderdaad delen. Kunnen jullie mij nu horen? Ja, en we kunnen je horen. Dat is mooi. Fijn. Goed om erbij te zijn. Even kijken. Even kijken, zien jullie mijn scherm? Ja, helemaal goed. Dan is het woord aan jou. Dankjewel, Nikki. Ja, los van dat we natuurlijk veel thuis hebben gezeten, zijn we ook veel in Nederland gebleven. En ja, voor corona was het heel anders en reizen we zonder veel erover na te denken. Denk ik, stapten we daar snel het vliegtuig in om even naar het buitenland te gaan voor een meeting, een conferentie, een gastcollege. En wij van Explain zien graag dat het na coronatijd niet teruggaat naar die reiscultuur. En wij zoomen hier vooral in op de academische wereld, dus binnen universiteit onderwijsinstellingen. Wat is Explain? Nou, Explain is een netwerk van studenten en academici die zich inzetten tegen de gevolgen van de luchtvaart. En we doen dit door onze onderwijsinstellingen te vragen het goede voorbeeld te geven door bewust te reizen. Specifieker, we doen dit door te vragen of ze duurzaam reisbeleid aannemen. Duurzaam en eerlijk reisbeleid. We hebben een website. Dat allereerst. Daarop kun je onze toolkit vinden. Deze toolkit hebben wij ontwikkeld om eigen campagnes te starten bij jouw onderwijsinstelling. En daarnaast zijn we natuurlijk ook een netwerk. Dus wij proberen iedereen die zich hiermee bezighoudt met elkaar te verbinden. En dat doen wij inmiddels op internationale schaal. Dus niet alleen in Nederland, maar al in meerdere landen in Europa. Waar ga ik straks ook wat meer over vertellen. Maar waarom hebben we dit eigenlijk opgezet? Wat is het probleem? Nou, daar heb ik hier twee mooie grafiekjes voor. Hier links zie je twee lijnen. Allereerst zie je de gele lijn. Dat is een stijgende lijn en dat zijn de totale emissies van de reisindustrie. En zoals je ziet wordt er verwacht dat die nog gaat verdubbelen in de komende 20 jaar. En daarnaast zie je ook de emissies die, zeg maar de totale globale emissies die eigenlijk moeten die we moeten verlagen om onder die 1,5 graad opwarming van de aarde te blijven. En je ziet dat die niet geheel dezelfde de weg in gaan. En als je dan inzoomt naar die totale emissies van de reisindustrie en gaat kijken naar de verschillende vervoersmiddelen, dan zien we hier rechts heel duidelijk dat de luchtvaart daar de grootste bijdrage aan levert. Vandaar dus de naam Explain. ja, en hoe komt dat nou eigenlijk dat we zoveel vliegen?
Allereerst is er een grote lobby voor de luchtvaart. En we zien dat het moeilijk is om hier progressief beleid tegen in te gaan. Daarnaast is er ook een gebrek aan samenwerking van organisaties, maar ook bijvoorbeeld tussen landen. Zoals binnen de Europese Unie zijn er nog steeds geen afspraken tussen lidstaten om de luchtvaart te belasten voor hun brandstof. En ja, dit leidt tot heel oneerlijk beleid ook, want bijvoorbeeld de luchtvaart is het enige vervoersmiddel wat dus nog geen belasting betaalt voor de brandstof. Terwijl een amber auto of een, nou die heeft dus geen brandstof, maar een auto of een bus of een trein daar wel belasting over moet betalen. En dit beleid komt nog vanuit de tijd dat we de luchtvaart een boost wilden geven. Maar ik denk dat we inmiddels wel inzien dat die boost geven voorbij is en dat we moeten gaan kijken naar een eerlijk speelveld voor alle vervoersmiddelen. En dan als laatste zien we helaas ook dat onze reiscultuur, ons reisgedrag samengaat met sociaal onrecht en ook massatoerisme in bepaalde gebieden van de wereld. Daar ga ik later ook wat meer over vertellen. Maar gelukkig zijn er ook kansen. We kunnen natuurlijk niet al deze punten aankaarten binnen één organisatie. Dus met Explain focussen wij ons op educatie en dus onderwijsinstellingen. Wij vinden namelijk dat onderwijsinstellingen binnen de maatschappij een voorbeeldfunctie hebben. En nu pleiten onderwijsinstellingen natuurlijk vaak al wel duurzaam te zijn. Maar helaas zien we vaak dat er nog minimaal tot eigenlijk geen reisbeleid is om hun CO2-voetafdruk te verminderen. We hebben recent meegedaan aan de Sustainable, de ranking van universiteiten en hogescholen van studenten van morgen. Wij mochten hier de mobiliteitsvraag ranken. Dus we hebben 13 universiteiten en 19 hogescholen bekeken op hun reisbeleid. En we hebben helaas moeten concluderen dat nog maar 5 onderwijsinstellingen een vooruitstrevend reisbeleid hebben. En hier in geen enkel reisbeleid hebben wij helaas nog iets gezien over eerlijk reizen. Dus het vlieggedrag binnen de academische wereld toont ook echt significant en ook structureel sociale ongelijkheid. Wat bedoel ik daar nou precies mee? 1% van de wereldbevolking is verantwoordelijk voor 50% van de CO2-uitstoot van alle vluchten. En academici horen ook zeker bij deze frequent flyers. En daarnaast dus ook meer dan 80% van de wereldbevolking heeft zelfs nog nooit gevlogen. Terwijl dat vaak de mensen zijn die de effecten van klimaatverandering door dus die CO2-uitstoot van ook de luchtvaart het meeste voelen. Wij vinden dus dat ook vanuit Explain conferenties en onderzoek inclusiever moet zijn. Nu zien we vaak dat conferenties natuurlijk makkelijker bij te wonen zijn met individuen die vanuit geprivilegeerde individuen die vanuit westerse universiteiten komen met een goed paspoort, die daar de middelen voor hebben. En dat het voor landen uit bijvoorbeeld het zuidelijke halfrond het veel moeilijker is om naar dat soort conferenties te gaan. En hier staat het vliegtuig best wel metafoor dus voor die ongelijkheid. Daarnaast zien we ook dat op het gebied van bijvoorbeeld onderzoek binnen universiteiten, wij veel naar andere landen afreizen met bijvoorbeeld het vliegtuig om daar onderzoek te doen. Terwijl je je zou kunnen afvragen of dat echt nodig is. Is het nodig dat jij daar zelf fysiek aanwezig bent? Draagt het bij aan jouw carrière? Is dit iets wat je een ander kan laten doen? Of zou je dit zelfs iemand lokaal kunnen doen? Zou je bijvoorbeeld als je onderzoek gaat doen in Ghana daar zelf naartoe moeten gaan om die data te verzamelen? Of zou jij een student in Ghana die kans kunnen geven? En zo denken wij vanuit Explain dat we ook moeten leren binnen de academische wereld af en toe een stapje terug te leren zetten en ruimte te geven aan anderen. En hier hebben we het dus ook over als we het hebben over bewuste reiskeuzes. Dan onze huidige projecten.
Nou, ik benoemde net al dat we bezig zijn geweest met de Sustainable binnen Nederland. Dit heeft ons heel veel inzichten gegeven in waar de universiteiten en hogescholen in Nederland staan wat betreft reisbeleid. Maar zoals ik al eerder zei, we zijn niet alleen actief in Nederland. We zijn op het moment bijvoorbeeld ook bezig met een Academic Pledge to Fly Less, dus om minder te vliegen. Wij doen dit samen met professoren uit de Verenigde Staten, Verenigd Koninkrijk, Japan en Nederland. Dit is al een bestaande pledge, maar we gaan hier een nieuw boost aan geven en dit proberen groter te maken. Dus hopelijk kunnen jullie binnenkort op onze website deze pledge ook ondertekenen en op deze manier jullie steentje ook bijdragen. En daarnaast zijn we dus druk bezig met het mobiliseren van studenten en academici om dit probleem aan te kaarten bij hun onderwijsinstelling. En we hebben ook al de eerste samenwerkingen lopen in het Verenigd Koninkrijk, in Denemarken, Zweden, Duitsland en België. Dus mocht je daar connecties hebben, stuur ze naar ons door. Wat kan jij zelf doen? Je kan allereerst naar onze website gaan en je inschrijven voor onze nieuwsbrief. Op onze website vind je dus ook de toolkit met veel informatie over wat ik net allemaal in het kort heb verteld. Over duurzaam en eerlijk reisbeleid en hoe wij dat voor ons zien. En hopelijk dus binnenkort ook de pledge. En dan kun je ons helpen om niet terug te gaan naar dat reisgedrag van voor corona. Om zo samen dit kleine stukje aan te pakken van het probleem van de reisindustrie. Mocht je hier meer over willen weten, dan kun je dus naar onze website. We zitten ook op Facebook, op Instagram en tegenwoordig ook op Twitter. Allemaal onder dezelfde naam Time to Explain. En je kan ook altijd mocht je nog een vraag hebben na deze sessie, voel je vrij om mij een berichtje te sturen. Ik moet even terug. En dat is alles wat ik jullie vandaag wilde vertellen. En dan hebben we hopelijk nog tijd over om straks een beetje een interactieve sessie te hebben met stellingen die jullie dus al een kleine sneak peek van zagen. Heb je anders nu tijd voor een vraag? Simke? Ja? Oh nee, ik hoor je weer niet. Zeg eens wat? Nee. Ik heb echt geen idee wat er aan de hand is daar. Maar jij hoort mij wel. Dus ik ga alvast de vraag stellen voor het geval je er snel weer in terug kan komen. Maar dat was de vraag die ik zag in de chat of Explain ook aangesloten is bij het internationale netwerk Stay Grounded. En misschien als het antwoord heel kort is in ja of nee, zou je kunnen knikken of... Oh, je hoort ons nu ook niet. Oké. Oh, het antwoord is ja. Dat is top. Dat was dat in ieder geval een antwoord op een vraag. In de tussentijd vind ik het ook heel veel mooi om te highlighten wat Els in de chat zegt, namelijk in het nieuwe mobiliteitsbeleid van de Hans Hogeschool stellen wij de regel dienstreizen binnen 750 kilometer en dus eigenlijk ook veel in Europa mogen niet met vliegtuig. Nou, ik denk dat dat een hele mooie is en dat de mensen van Explain, maar ik zelf ook vanuit Sinsmorgen heel blij ben om dat soort dingen te zien. En blij ben dat we dat soort stukken beleid straks ook kunnen meenemen in Sustainable en daar op kunnen gaan ranken. En dit hopelijk steeds meer terug gaat komen. Maar Sienke, volgens mij horen we jou nog steeds niet. Moet je er weer in en uit of niet? Ik denk het wel. Want Camille, heb jij ook de stellingen staan? Nee, helaas niet. Staan bij Sienke in de slide. Misschien dat we die eventjes in beeld kunnen brengen. En dan, als die in beeld is geweest, dan kunnen we het over hebben. En dan kan Sienke
Even de uit en is. Ja. Ja, dan is het goed als iedereen hem even leest, denk ik. Oké, ik heb hem gelezen. Ik hoop de meeste mensen ook. Als iedereen hem even goed onthoudt, dan kan Siemke er even in en uit de sessie gaan om te zorgen dat er het geluid het weer doet. En dan kunnen wij denk ik daar wel vast de discussie over beginnen. Want ik denk dat jullie gewoon willen horen wat het publiek daarvan vindt, hè? Precies, ja. Oké. Ik denk dat het handig is dat mensen dan dat in de chat zeggen dat ze daar wat van vinden. En daar staat ook nog even in de chat nog een keer de stelling. En dan kan ik je unmuten. En dan kunnen mensen vertellen wat ze daarvan vinden. En dan zien we Siemke denk ik heel snel weer terug, hopelijk met geluid. Is er iemand die iets van deze stelling vindt? Hij staat ze nogmaals in de chat. Ik denk dat Erik in ieder geval een interessante opmerking maakt. Opleiding wil studiereis organiseren. Ja, Malte of Tessel, dat is inderdaad. Dan gaat het denken over de afweging of het alleen maar voor de leuk is of dat het ook echt nodig is. Maar jij zou het dus wel acceptabel vinden. Erik, wacht, mag ik unmute je even? Ik heb nu het verzoek verstuurd. Ben ik nu te verstaan voor iedereen? Ja. Ja, nou, ik vond jouw stelling leuk. Daar heb ik net ook op gereageerd. Dus wat mij betreft zou ik met zo'n reisbeleid van de organisatie maar kunnen leven. Ja, mijn eigen vraag is inderdaad, ja, ik geef toevallig les op een luchtvaartcollege. Dus dat ligt heel erg gevoelig. En toevallig kwam inderdaad laatst aan bod of we niet voor een studietripje naar Malta zouden gaan. Ja, persoonlijk denk ik dan, ja, dat is vrij veel, vrij ver vliegen. Iets wat niet per se heel educatief is. Het is niet eens dat ze daar heel goed Engels spreken. Dus ik zit zo een beetje te zoeken naar, ja, wat zijn nou onderwijsinstellingen met wel een progressief reisbeleid. En behalve dat ze natuurlijk bijvoorbeeld afspreken, ja... onder de 750 kilometer moet je wel de trein nemen. Zijn er bijvoorbeeld ook of onderwijsinstellingen die zeggen, nee, we willen ook voor funtripjes een maximum aantal kilometers afspreken. Ja, misschien is daar antwoord op of hoe zij die verhouding ziet tussen fun en dat het wel nut moet hebben. Even kijken of we jou nu horen, Siemke. Oh, wacht, ik moet je ja, ik heb je een verzoek gestuurd dat je kan unmuten. Nee, we horen je niet. Oh. Dat is wel balen. Geen idee wat daar aan de hand is. Even kijken. Met de boot naar Malta. Ja, dat is ook nog een optie. Alleen heb ik ook wel gehoord dat sommige boten niet, dat het niet altijd even duurzaam is. Maar... ik denk dat ik wel ook als student me hier heel erg in kan vinden dat dat soort tripjes, dus echt ook dat je bijvoorbeeld in de vierde klas van het middelbare school ga je vaak, of vijfde klas ga je ook bijvoorbeeld weg, dat dat echt iets is waar je naartoe leeft en dat zo'n studietripje heel erg leuk is. Alleen dat je dan soms het educatieve eraan een beetje vergeet en dat het gewoon heel leuk is om met z'n allen ergens heen te gaan. Maar het is wel zonde als dat inderdaad met heel veel CO2, als dat erbij komt kijken. Maar Erik, denk je dan juist omdat je op een luchtvaartcollege ook les geeft, dat je daar studenten, dat ze er wel voor openstaan voor dit gesprek? Eerlijk gezegd denk ik, studenten die zou je daar denk ik makkelijker in meekrijgen dan de oude garde, denk ik. Ja, dat kan ik me ook wel voorstellen. Even kijken of er nog iets wordt gezegd in de chat, want anders zouden we misschien naar de volgende stelling kunnen. Even kijken. Hey, want Frank zei ook nog met moeite met hoge uitzondering, want dat gaat natuurlijk ruim worden opgevat. Denkt Frank dan ook dat dat vooral te maken heeft met dat mensen gaan pushen voor dat van dingen dan ook ineens heel educatief zijn en dat het dan ineens wel echt moet? Ik ben benieuwd. En anders kan jij misschien zien ondertussen wel de volgende stelling
Al klaarmaken dat je kan delen of in de chat zetten. Ja, precies. Ja, dat dacht ik al, Frank. Ja, dat kan ik me voorstellen dat mensen ineens overal. Ja, maar dit is een hoge uitzondering, want dit is toch zo bijzonder, dit moeten we doen. Dus dat kan inderdaad wel lastig zijn. Maar laten we dan kijken naar de volgende stelling, denk ik. Ja, wat vinden mensen hiervan? Deel het in de chat of steek een handje op, dan kan ik je de beurt geven. Misschien kun jij, Siemke, ook wel alvast beginnen met jouw antwoord hierop in de chat. Dan kun je dat straks sturen. Als iedereen even een momentje heeft gehad om daarover na te denken. Want Camille, wat zou jij hiervan vinden? Ja, goede vraag. Nee, kijk, ik denk dat zeker als het belangrijk is om echt persoonlijke connectie met mensen op te bouwen, dat fysieke aanwezigheid echt wel heel belangrijk is. Ik merk dat ook met klanten en partners met wie we overleggen. Met klanten met wie we al heel lang contact hebben, is het prima om dat allemaal digitaal te doen. Maar als je klanten voor het eerst ziet of spreekt, of voor het eerst met mensen wil samenwerken, dan is toch vaak zo'n fysieke ontmoeting als eerste ontmoeting toch best wel fijn, merk ik. En Ja. als dat dan betekent dat ik inderdaad een halve land door moet reizen of eventueel met het vliegtuig zou moeten gaan, dan zou ik dat waarschijnlijk wel doen. Maar de eventuele vervolgafspraak die kan dan wel digitaal. Of opgepakt worden door iemand die daar fysiek aanwezig is. Precies. Ja, ik ben wel benieuwd wat Siemke hiervan vindt. Of ze dit een goede middenweg vindt of een goede manier om in ieder geval al te minderen. Door eerst alleen je eerste contact te doen. Even kijken. En er zijn best wel wat comments ook. Wordt inderdaad vaak als schijnargument gebruikt om dit soort aanwezigheid te rechtvaardigen. Ja, zeker waar. Ik denk dat we dat natuurlijk allemaal dachten. Dat je echt niet commercieel of persoonlijke relaties kon opbouwen digitaal. En tijdens corona is dat dan toch best wel goed gelukt. Ik heb Camille ook nog nooit gezien. En we hebben toch een mooi partnership tussen Student Vanmorgen en Amber. Dus dat is ook heel goed gelukt, digitaal gelukkig. En Siemke zegt ook, je moet het natuurlijk per situatie bekijken. Soms kan een bijdrage aan de carrière van een jonge onderzoeker, medewerker. Oh, dat is inderdaad als het op ter plaatse iemand anders dat kan doen. Ja, even kijken. Oh ja, en als er een andere taal bij komt kijken, is het natuurlijk helemaal handig als iemand op locatie gewoon de taal al beter spreekt. Dat iemand anders het voor je kan doen. En ik vond wat Marieke zei ook wel heel mooi, zoveel mogelijk lokale capaciteit versterken leidt ook mogelijk tot minder reizen in de toekomst. Dus dat is misschien wel heel toekomstbestendig voor een project als je meteen echt gaat werken met ook mensen op een andere locatie. Ja. Ja, en overdrachten na het zijn zeker lastig digitaal. Dat is bijvoorbeeld een van de weinige dingen die wij met ons bestuur wel in het echt, in het fysiek doen. Zijn dit een beetje de antwoorden waar je wat mee kan zien of waar je die je had verwacht? Of is het, ben je teleurgesteld in iedereen? Ik hoop het niet. Nee, goed zo. Ja. Even kijken. Kijk, ik denk dat corona er ook al voor gezorgd heeft dat we onszelf ook minder bezwaard voelen om niet ergens op locatie op bezoek te gaan. Want ik merkte vroeger nog wel eens dat als ze vroegen van kom je bij mij op kantoor in Amsterdam, nou, ik kom zelf uit Eindhoven, dat ik dan altijd dacht van ja, ben ik al uiteindelijk 3 of 4 uur reistijd kwijt, maar ik vind het vervelend om nee te zeggen, dus ik ga toch maar. En nu is Ja. het gewoon veel makkelijker om gewoon te zeggen van dan zullen we het gewoon even digitaal doen. Dus ik voel mezelf ook niet meer beledigd als mensen niet naar Eindhoven willen komen, maar het digitaal willen doen. Dus ik denk dat die drempel is wel een stuk lager nu voor iedereen. En dat geldt waarschijnlijk ook voor vliegreizen. Ja, zeker. Ja, dat denk ik ook. Ja. Ja, en ik zit natuurlijk ook nog wel mee dat misschien reizen naar het verwerk dan sowieso echt steeds minder nodig is. En dat je dan eens in de zoveel tijd echt dan vooral voor de fun kan reizen. Maar dat je daar ook dan helemaal op richt. In plaats van dat je allemaal schijn nodige voor werk of educatie tripjes
Schriftjes doet. Ja, nou, ik vind het wel leuk om te lezen inderdaad hoe iedereen zich hierover voelt. En ik denk dat het ook heel erg leeft en dat iedereen er heel erg over nadenken is. Dat zie je natuurlijk ook met hoe druk jullie zijn nu bij Amber. Dat heel veel bedrijven en organisaties nu aan het nadenken zijn van wat moeten we als we straks weer open gaan. Helemaal natuurlijk voor hoger onderwijsinstellingen is het alles gaat weer open in september na heel lang dicht zijn. Moeten we dan ook hier meteen wat en kunnen we daar ook wat mee? Want inderdaad, mensen willen misschien niet meer vaak op kantoor komen werken, meer hybride werken. En Siemke vraagt nog, vinden we dat hier beleid voor nodig hebben of is dat niet per se nodig? Dus dat gaat inderdaad vooral om instellingen over hoe die omgaan met mobiliteit van hun medewerkers en studenten. En dan specifiek voor internationaal reizen. Misschien als... Ik weet niet of iemand dat wil delen om dat te zeggen. Anders mag het ook in de chat. Als iemand dat gewoon iets over wil zeggen. Even kijken. Want even, ik weet eigenlijk niet... Mensen hebben ook niet, we weten natuurlijk niet van welke instelling iedereen is. Ik heb er al een paar voorbij zien komen, maar ik ben eigenlijk wel benieuwd inderdaad of wat mensen daarvan vinden. Erik, mag ik jou anders het, en dan bedoel ik Erik Curves, mag ik jou anders het woord geven hierover? Want ik heb je nu een verzoek verzonden om je te unmuten. Ja, daar wil ik wel wat over zeggen. Ik denk dat het tijd dat het nieuwe normaal is. En het gaat toch een stukje over gedragsverandering. En ja, dat gaat vaak niet vanzelf. Dus ik denk dat je daar wel het eerst wat tijd op moet zetten. Voordat het nieuwe normaal is. En dan, ja, dan is het niet meer nodig, wellicht. Maar ik denk het wel. Ja, en werk je bij een onderwijsinstelling? Of? Ja, ik werk bij Zuidhoogschool. Oh ja. Oh ja, leuk. Oh ja, want hebben jullie daar al... veel beleid op? Nee, we hebben geen ontmoedigingsbeleid voor vliegreizen of dat soort dingen. Nee, dat hebben wij nog helemaal niet. Dus, deelauto's komen eraan bij jullie. Ja, precies. Ja, deelauto's komen eraan. Dus vind ik wel leuk dat ik nu ook hier wat terug zie. Dus dat is voor ons een stapje, maar we hebben nog wel wat dingetjes te doen dan, inderdaad. Ja, op dit gebied zeker. Ja, absoluut. Nou, dan is het goed dat je Explain hier dan hebt leren kennen en nu weten hoe je ze kan bereiken. Want ik denk dat ze heel goed kunnen meedenken of voorbeelden kunnen geven hoe daar beleid op geschreven kan worden. Ja, precies. Ik zal het ook gaan inbrengen in onze Green Office. Dus vond ik wel een goed initiatief. Ja, zeker. Ja, super mooi. Even kijken. Ik zie dat Siemke ook nog het een en ander inderdaad beantwoord heeft in de chat. Dat is ook mooi. Zeker. Is er iemand anders die ik nog het woord hierover kan geven, die een mening heeft over beleid op mobiliteit? En Camille, hebben jullie eigenlijk zelf bij Amber ook beleid hierop? Want jullie zijn natuurlijk geen onderwijsinstelling, maar hebben jullie eigenlijk nog beleid op tripjes naar het buitenland als die straks weer gaan komen? Is daar iets voor of niet? Nou, we zijn nu nog redelijk nationaal georiënteerd, dus we hoeven zakelijk eigenlijk nooit naar het buitenland. Maar nationaal is het gewoon of Amber of OV. Dus we mogen ook geen eigen kilometers meer declareren. Of ik heb zelf natuurlijk ook geen eigen auto. En bijna niemand bij ons. Dus het is of Amber of OV. Dus meer niet. En had je hiervoor wel een auto? Ja, dat had ik wel. Maar die stond op een gegeven moment zo lang stil. En toen moest die wel bijna gekeurd worden. En ik dacht van nou... Ik durf niet aan om hem over een maand naar de garage te brengen en weer 100 euro's kosten te maken. Dus toen heb ik hem verkocht. Ja. Geen moment spijt van gehad. Mooi. Ja, ja. En ik ben benieuwd als jullie wel internationaal aan de slag gaan, wat jullie beleid daar dan op gaan worden. Ik denk ook door jullie contact nu met Explain dat jullie er vast heel progressief beleid op zullen maken. Ongetwijfeld, ja. Ja. Mooi. Ja, en ik zie ook wel dat er verschillende instellingen ook zeggen dat ze hier iets mee willen. Want ik heb de URL ondertussen voorbij zien komen en ik heb Zuidhoogschool en de Hanse. Dus het is wel mooi dat er echt door het hele land bij ook instellingen dat leeft. En ik denk dat deze sessie daar ook voor was om jullie het introduceren aan zowel Explain als Amber
twee partners waar je hele verschillende dingen mee kan bereiken, maar uiteindelijk wel naar hetzelfde doel kan toewerken. Is er nog iets, Camille, iets op het einde wat jullie nog hadden voorbereid of nog wilden delen? Nee, de stellingen waren in principe het einde. Ja, mocht er nog geen andere vragen zijn, algemeen of over Amber, over Explain, of algemeen over mobiliteit of corona, dat soort dingen, dan wij zijn dan in principe klaar. Dus dan kunnen we afronden, denk ik. Oké, nou, ik zie geen hele prangende vragen meer voorbij komen in de chat. Ik denk dat iedereen super geïnformeerd deze webinar straks kan verlaten. Dan denk ik dat ik iedereen wil bedanken namens de Groene Peper dat jullie hier waren. En namens Amber en Explain. Weet ze te vinden. Ook via onze website staan ze natuurlijk ook Camille en Siemke gelinkt, maar ook in hun organisaties. En dankjewel Camille en Siemke. Ook al Siemke iets met minder geluid, maar toch fijn dat je er was. En dat je eigen presentatie, dat stuk wel met geluid was. Super fijn. En hoop jullie snel weer te zien. En als jullie nog interesse hebben, alle kijkers, in wat Siemke net ook zei over de Sustainable. Morgen hebben we een live show waarin de Sustainable wordt uitgereikt. Dus dat gaat over de ranking van alle hoger onderwijsinstellingen op duurzaamheid. En daar komt het natuurlijk ook even in terug. Vanavond hebben we de sessie, dus dat is vanaf 7 uur, de sessie over best practices, zowel het mbo, hbo als wo. En daar komt mobiliteit misschien ook al in terug, dus dat is misschien ook nog leuk om te kijken. Dus we hopen jullie daar nog te zien. En dan dank jullie wel. Fijne middag is het nog. Fijne middag allemaal.